Pier en Marieke's jongezoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Kamperen. Het is vakantie en prachtig waar. Pier en Marieke hebben een tint opzet in de tuin. Ze zullen er vannacht in sliepen. Voor de eerste keer. Dat waren ze wel, want de tint is die dicht bij huis en Pier zien huid en mem die bibbelt thuis. Het is nog jocht als ze elk in een sliepzak kroepen en de tint er dicht ritsen. Ik lees lekker. Ja, ik. Lekker warm. Beetje benauwd. Ik rit ze tenten een lieds eindje iepen. Voor de frisse lucht. Oké. Sliep lekker. Ja, doe ik niet. Spannend. Wat? Wat is er spannend? Staan ze juist wat? Dan sliepen wij al. Vernimt neer van. Kist ons jaren? Wat bedoelt? De vogels, de auto's op het dik. Hé, Pier. Ja? Ik jij er niet eens hierin. Oh, dat wie Boordman op het tegelpaadje. Wist het zeker? Nou, ik denk het wel. Oh, maar misschien wie het echt wel een... En wat? Pier. Wat wie het dan? Misschien? Wees bang. Nee, hè? Maar al die geloeren, die jij ik dus nooit. Vorige week op een jong, wie er een in de tuin. Een man. Een man? Wat wordt die? Weten we net. Bijke begon te blaffen. En toen zeggen wij hem. En toen ronden fort. Wij konden net. Maar als die man al wegkomt, misschien weer het wel een inbreker. Ik weet wat. Het is nou Pier, kies eruit. Ik wil je net alleen nog blijven, hè? Ik meid je een boevenvanger. Een boevenvanger? Ja. Ik span dit touw over het tuinpaad. En als je dan vannacht in de deur rint, dan stroffelt het er over het touw. Ze zien hoe gauw er dan uit nooit. En dat binnen wij veilig? Zeker weten. Dan doe ik er gauw de tenten weer in. Het wordt al schiemerig. Dat zit. In het donker sjust het hier al net. Hé, dat die poeslamp het nog wel? Jawel. Mintek? Hé, ga ik geen drinken meer, hè? Nee. Wel koekjes. Ga ik geen zin hoor. Zullen we maar slapen? Ja. Jerk, wat? Nee. Het is nou donker, hè? Ik had regen dicht, dan is het altijd donker. Marieke luidt nog lang wekker, maar op het laatst vallen harde egenek dicht. Het is boeten de tinten nog volslijn stil. Maar midden in de nacht schrikt Marieke in een wekker. Voet zit zo rein. Ze jerde een klap en een schreeuw. De tinten is hiepen. Pier is er net. Pier! Wat is het? Hier. Pier! Wat is het? Hier in de tuin. Een kamiseer die. Is er hier? Nee, Maar wat doet er dan? ik ben vallen. Op het tegels. Vallen? Ja, ik zo naar de wc. Het is hier hartstikke tjuster. En ik ben ergens zo stroffelen. Ja, nogal logisch. Logisch. Ja, de boevenvanger. Verhip. Als Pier en Marieke de orenmoa's de tinten uitkomen, had Pier zijn mem het moazieten al kleersteen. Nou, sjorre zoon, daar hebben we de kampeerders al. Hij hem lekker slipt, jongens. Ja, nou ja. We gaan al even wekken, West.
Pier, jongen, wat shock nou? Wat is er, Marie? Du hast een bult op die holle als een ei. Je had er net een vjochtje west, wel? Nee, hè? Een ongelukje. Pier had vannacht een boeven vangen west. Om het boeven vangen? Vierde dan een boef in de tuin? Nee. Nee. Nee, maar ik ga de boevenvanger even uitproberen. Nou, die werkt het. Perfect. Ja. Huh?